Goedenavond allemaal. Ik moet hier zeggen goedemorgen. Ik ben op dit moment in Papua-Nieuw-Guinea, waar het 4 uur in de morgen is. Erg vroeg, maar ik doe het graag om jullie deze webinar te laten zien. Ik ben Michel Pauw, ik ben getrouwd met Erna en samen hebben wij 5 kinderen. Ik heb klassieke talen gestudeerd en theologie. En daarna ben ik 10 jaar docent klassieke talen geweest op het Van Loodestein College in Amersfoort. In 2014 zijn we uitgezonden om voor Wycliffe Bijbelvertalers te gaan werken in Papua-Nieuw-Guinea. En ik ben dus ook werkzaam in Papua-Nieuw-Guinea, allereerst als onderwijsdirecteur van het opleidingscentrum waar wij Papua-Nieuw-Guineërs opleiden tot Bijbelvertaler. En daarnaast ben ik ook vertaaladviseur voor een specifiek vertaalproject in het zuidwesten van Papua-Nieuw-Guinea, het Aramba vertaalproject. En in mijn vrije tijd ben ik een partner van Logos. En houd ik me bezig met het promoten van de software en het coachen van mensen in het gebruik van de software. En behalve dat ik dat ontzettend leuk vind om te doen, levert het me ook wat zijinkomsten op. Met webinars als dit en met andere activiteiten voor Logos. En met de inkomsten die ik genereer op die manier, financier ik mijn vertaalproject in Aramba. Dus zo probeer ik een win-win situatie te creëren. Ja, dat brengt me hier vanavond in dit webinar. Ik vind het een voorrecht om vanavond dit webinar te geven. Ik heb het vaker gedaan voor het Stelte Vorm Seminarie, voor de TUA en voor de PTAU. Maar ik doe het met heel veel plezier. Dus we gaan van start. Als jullie me zouden vragen van: hey, vat nou eens in een notendop samen, wat is Logos en waarom zouden wij moeten overwegen om in Logos te investeren? Dan wil ik 2 dingen noemen. In de eerste plaats, investeer je in Logos Bijbelsoftware als je tijd wil besparen en als je meer diepgang wil creëren. Op die manier kan ik het heel kort en krachtig samenvatten. Meer tijd besparen en diepgang creëren. Logos stelt je in staat om de kwaliteit van je exegetische paper of van je artikel te verhogen van een 7 naar een 9, om zo te zeggen. En Logos stelt je ook in staat om je preekvoorbereiding vergaand te vereenvoudigen, zodat je meer tijd hebt om je te verdiepen in de tekst, om in de tekst te duiken en om bijvoorbeeld na te denken over de toepassing van de tekst op je toch altijd brede publiek, brede publiek in je gemeente. Dit in het algemeen, maar als je me nu zou vragen van wat zijn nou de concrete voordelen, de concrete specifieke voordelen die Logos heeft voor mij, dan wordt de lijst erg lang en ik wil daar jullie een paar voorbeelden van geven. Welke concrete voordelen biedt Logos mij? Allereerst biedt Logos mij een centraal en doorzoekbaar systeem voor al mijn studieaantekeningen. Ik heb in Leiden gestudeerd en dat was nog voor mijn tijd dat ik Logos had. En achteraf heb ik daar, ja, ik kan er geen spijt van hebben, want ik wist toen niet van het bestaan van Logos. Maar als ik Logos toen had gebruikt, had het mijn studie zo kunnen verbeteren en zo kunnen beïnvloeden positief. Om één voorbeeld te geven. Ik weet dat ik op 16-jarige leeftijd veel begon met Bijbelstudie doen. En ik maakte allemaal aantekeningen in mijn schriftje. En in mijn Bijbel. Nou, zowel die Bijbel als die schriftjes, die heb ik niet meer. Ik weet dat ze ergens opgeslagen liggen in een doos, in een opslagplaats ergens in Nederland. Maar ik heb er geen toegang toe. En zelfs als ik er toegang toe zou hebben, dan zou ik het nog niet kunnen doorzoeken. Van waar was die ene aantekening ook alweer die ik toen heb gemaakt? Logos biedt een centraal systeem en een doorzoekbaar systeem voor al je studieaantekeningen. Logos zorgt ervoor dat ik meer tijd kan besteden aan studeren, in plaats van het opzoeken van allerlei informatie en het tevergeefs opzoeken van informatie die ik vervolgens niet kan vinden. Daar zal ik meer over vertellen. Logos geeft mij in enkele seconden relevante informatie in een keurig rapport. En dat ga ik ook benadrukken in het webinar, als ik zo meteen de software ga demonstreren. Logos geeft niet alleen heel veel informatie, maar het geeft uitsluitend relevante informatie. En dat is de kracht van Logos Bijbelsoftware. Dat Logos voor jou op zoek gaat naar relevante informatie over de passage die je aan het bestuderen bent. En het presenteert al die informatie
netjes in een keurig rapport. Ik heb een complete bibliotheek in mijn broekzak. Ik heb al mijn boeken hier op mijn telefoon staan. Dat is onvoorstelbaar. Ik heb duizenden boeken tot mijn beschikking in mijn broekzak. Logos geeft me ook een centraal systeem voor het voorbereiden, het schrijven en het beheren van mijn preken. En dat, je hoeft geen apart Word-document te hebben, je hoeft geen aparte spreadsheet te hebben of database om je preken in te beheren. Het voorbereiden, het schrijven en beheren van je preken kan allemaal plaatsvinden binnen de software. Logos staat erom bekend dat het uitgebreide en uiterst geavanceerde zoekopdrachten kan uitvoeren. Die ondenkbaar zijn voor andere software. Ja, en dan krijg ik ook nog een bonus. Elke maand krijg ik 3 gratis boeken. En die boeken die zijn niet te versmaden. Ik weet nog dat ik 1 keer verrast werd door het commentaar van Carson op Matthew in de Expository Bible Commentary Series. Dat is een boek dat geloof ik $30 of $40 kost. En ik kreeg het gratis van Logos. Thank you, Logos. Ja, en dan, behalve dat je gratis boeken krijgt van Logos, is Logos uiteindelijk ook enorm kostenbesparend. Ik ga jullie vanavond laten zien dat je ten opzichte, vergeleken met een fysieke bibliotheek, met Logos ongeveer 5% van de kostprijs betaalt. En dat is, dat is mind-blowing. Als je een pakket koopt, dan worden alle boeken in dat pakket drastisch afgeprijsd. Waardoor je uiteindelijk maar 5% van de kostprijs betaalt. En nog veel meer, maar ik ga nu over op de inhoud van de demonstratie. Waar gaan we het deze avond over hebben? Allereerst ga ik met jullie stilstaan bij Bijbelstudie en exegese. We beginnen eenvoudig en we breiden het steeds verder uit. Sommige mensen zijn geïnteresseerd in het doen van gewoon Bijbelstudie voor zichzelf. Ik gebruik Logos voor zowel voor mijn persoonlijke stille tijd, als ook voor mijn werkzaamheden als vertaler. En voor de enkele preek die ik voorbereid, of voor een wetenschappelijk artikel dat ik schrijf. Dus we beginnen eenvoudig bij Bijbelstudie en daarna breiden we dat uit naar behoorlijk geavanceerde exegese. De tweede sessie is iets korter en die gaat over geavanceerd zoeken met Logos. In de derde plaats zal ik iets zeggen over het doen van onderzoek. En het schrijven van papers, als voor studenten theologie en voor mensen die met een doctoraat bezig zijn. Of mensen die bezig zijn met het schrijven van een boek of een artikel. En daarna zal ik kort stilstaan bij het schrijven en beheren van preken met en in Logos. En daarna zal ik iets uitleggen over de verschillende boekenpakketten die er zijn. Want er zijn er heel veel. En ik kan me voorstellen dat je door de bomen het bos niet in. Dus dat zal ik allemaal netjes uitleggen. En daarna gaan we jullie een aanbieding doen. En dan is er ruimte voor vragen. Nou, mocht je vragen hebben tijdens de webinar, dan kun je die stellen in de chatbox. Ik ben voor het grootste gedeelte aan het praten aan het begin. Maar op het moment dat ik het overdraag aan Chauncey, dan zal ik kijken naar de vragen in de chatbox. Maar stel je vragen gerust in de chatbox. Oké, we beginnen met Bijbelstudie en exegese. Ik zal nu mijn Logos-scherm delen. En als het goed is, zien jullie nu op het scherm verschijnen mijn Bijbelstudie-layout van Logos. En ik zal één voor één vertellen wat jullie hier zien op het scherm. Allereerst zien jullie aan de linkerkant mijn favorites. Mijn favorites. Nou, mijn favorites is voor mij de outline van mijn webinar. Ik ga jullie eerst vertellen, hier zien jullie staan, Nederlandse webinar. Ik ga jullie wat vertellen over Bijbelstudie. Ik ga jullie vertellen over tekstkritiek, over exegese. Ik ga jullie vertellen over searching options, over research, doing research. En iets over sermon prep. En dat is ongeveer de outline van mijn webinar. En deze favorites tool, die geeft mij de gelegenheid om vanuit dit panel te linken en tools in Logos te openen. Dat is een heel belangrijke tool voor mij, die ik heel veel gebruik. Maar je kunt het ook gebruiken om je research in op te slaan, om je onderzoek in op te slaan. En op deze manier kun je alles heel netjes organiseren in
Logos. Linksboven heb ik mijn Griekse Nieuw Testament open. En daaronder heb ik een Engelse vertaling en twee Nederlandse vertalingen. De Nieuwe Bijbelvertaling. De Nieuwe Bijbelvertaling en de Herziene Statenvertaling. Rechts daarvan heb ik mijn commentaren open. De New International Greek Commentary van Philemon. New International Commentary on the New Testament. En de NIV Application Commentary. En daarnaast heb ik de factboek open waar ik al iets over zal zeggen. En mijn woordenboek, Bidei. Of Bauer. Gaan we naar boven, dan heb ik daar een aantal tools ter beschikking. Ik heb een atlas, ik heb mijn search tool, ik heb mijn notes waar ik aantekeningen maak en ik heb een text comparison tool. En dan heb ik hier links daarvan, heb ik de Treasury of Scripture Knowledge open. Nou, dat is een resource die ik waarschijnlijk het meest, mijn meest gebruikte resource in Logos. En dat is een resource vol met tekstverwijzingen binnen de Bijbel, cross-references. Om te beginnen ga ik eerst even kijken naar, naar het Griekse Nieuw Testament. Jullie zien hier een B staan. En dat betekent dat deze Bijbel, deze tekst, gekoppeld is aan andere teksten die ook een B hebben. Deze heeft ook een B. En als het goed is, deze heeft nog geen B, maar nu wel. Die heeft ook een B. En dat betekent dat ze met elkaar gelinkt zijn en dat ze samen scrollen. Oké? Okay? Dus dat is ideaal voor als je aan het studeren bent en je gaat van de ene tekst naar de andere tekst. Je wil van het, naar het Grieks gelijk naar het Engels of naar het Nederlands. Dan scrolt Logos automatisch mee. Je kunt ook je commentaren koppelen aan de Bijbeltekst. Maar dat doe ik meestal niet, omdat ik die commentaren vaak openlaat en op de plaats waar ik aan het lezen ben. Maar ik heb wel de commentaren onderling gekoppeld. En jullie zien daar een C. En als je dan naar het panelmenu gaat, dan zie je dat ik hier een linkset heb. En je hebt een mogelijkheid uit 6 verschillende linksets. Ik heb hier de C gekozen voor commentary, de B voor mij voor Bijbels. En op deze manier kan ik scrollen van Philemon 1 naar Philemon 3. En dan is het volgende commentaar tegelijkertijd ook meegesprongen naar Philemon 3. Ja, en de NIVAC precies hetzelfde. Je ziet hier dat Philemon geen onderscheid maakt tussen de verschillende hoofdstukken, maar Philemon 1 tot en met 7 samenneemt. Dus daarom zie je dat, dat hier Philemon 1 tot 7 staat in plaats van 1, in plaats van Philemon 3. Oké. Okay. Dat even heel globaal om te kijken van hey, dit is mijn een gemiddelde Bijbelstudie layout. Nou, al deze windows die zijn te verplaatsen. Deze ga ik weer terugzetten. Je kunt een andere Bijbelvertaling openen en die kun je over de andere Bijbelvertalingen openen. Ik heb nu de NIV open en de ESV, ze staan achter elkaar. Je kunt je resources naast elkaar zetten, onder elkaar zetten en ook achter elkaar. En op die manier kun je honderden, zo je wilt, tientallen resources openen. Maar je kunt het net zo indelen als je zelf wil. Als je een kleine scherm hebt, dan open je minder resources. Heb je een grote scherm, dan open je meer resources. En dat is in het algemeen mijn layout. Heel belangrijk voor Logos is dat je ook deze layout kunt bewaren. Dus op een moment dat je zegt van nou, ik wil deze layout bewaren, al deze resources wil bewaren, net als mijn desktop, dan kun je die opslaan en die kun je saven als een named layout. En dan, als je vervolgens een preek aan het voorbereiden bent, maar daarna ben je daarmee klaar of je bent half klaar en dan ga je je persoonlijke stille tijd doen. Daarvoor heb je een andere layout, dan kun je heel makkelijk switchen van de ene layout naar de andere layout en al je boeken staan klaar om gebruikt te worden. Een handige feature, wat je ook van mag verwachten van Bijbelstoffen, en we zijn nog steeds al heel eenvoudig bezig, is dat je op een willekeurig Grieks woord in de grondtekst kunt klikken, Ecclesia bijvoorbeeld. En als ik dubbelklik op Ecclesia, dan opent Logos mijn favoriete dictionary, lexicon, Bidei, en je krijgt daar een definitie van het woord Ecclesia. En dat is niet alleen het geval in het Grieks.
Ook als je kijkt, als je klikt op een woord in het Engels, bijvoorbeeld prisoner in de ESV, dan zie je dat BDEC verspringt van ecclesia naar desmios, prisoner. En je krijgt een definitie van prisoner. Ja, dus heel snel heb je je informatie bij elkaar. En dat ga ik herhalen, verschillende keren herhalen tijdens deze webinar. Logos bespaart je zo ontzettend veel tijd. In mijn tijd heb ik nog alle woorden één voor één opgezocht in mijn handwoordenboek Grieks of in mijn Bower. Hier is het een kwestie van een dubbelklik en je hebt de informatie die je nodig hebt. Laten we nu gaan kijken naar de cross-references. Ik sprak al over de Treasury of Scripture Knowledge. Ik kan over een passage zweven met mijn muis en dan opent Logos een pop-up die mij vertelt in mijn favoriete, in mijn meest gebruikte Bijbelvertaling, de NIV, wat de onderliggende tekst is. Dus 1 Thessalonicenzen 1 vers 3. We remember before our God and Father your work produced by faith, et cetera. Je kunt ook klikken en dan zie je dat. Even kijken. Dan zie je dat de Logos de HSV opent. Die heb ik geselecteerd. Ik heb Logos verteld dat als ik op een hyperlink klik, dat die hyperlinks hier terecht moeten komen. Ja? Dus ik klik op 2 Timotheüs 1 vers 16 en dan kan ik in het Nederlands lezen wat daar staat. Nou, een andere manier om dat te doen is de Power Lookup. De Power Lookup tool is een efficiënte tool die ervoor zorgt dat als ik hier een selectie maak van cross-references, dan schrijft de Power Lookup tool die cross-references allemaal uit. En dat geldt niet alleen voor deze cross-references. Alle Bijbel-references die zijn gehyperlinkt in Logos. Dus als je hier een commentaar leest, hier de NIGTC, en dan zie ik hier allemaal Bijbel-references staan, en die kan ik selecteren en Logos schrijft ze allemaal netjes uit, zodat ik hoef er niet op te klikken, ik hoef ze niet op te zoeken in een andere Bijbel, maar ik heb al die references netjes naast me staan. Ik kijk even naar mijn aantekeningen en dan gaan we nu naar de tools. Ik ben een Bijbelstudie aan het doen over Philemon. Wij zijn op een, we zitten op, ik zit op een Bijbelkring van onze gemeente. Philemon. En ja, het leuke van die Bijbelkring is dat wij niet één Bijbelboek behandelen in een heel jaar, maar dat we elke 2 weken een nieuw Bijbelboek in zijn geheel bespreken. Daarbij gaan we niet in op alle details, vers bij vers, maar we focussen op de grote hoofdlijnen van elk boek. En recent hebben we Philemon doorgenomen en ik ga jullie laten zien hoe ik dat heb gedaan. Nou, allereerst laat ik jullie hier een tool zien, Atlas. Als je de introductievragen over Philemon bestudeert, dan zul je zien dat Philemon is de geadresseerde van de brief van Paulus. En die woonde in Colosse. Dan gaan we naar de Atlas en dan typen we daarin Philemon. Dat geeft Logos mij 2 opties. Ik kan zoeken op de persoon Philemon, maar ook op het boek Philemon. En dan zijn er hier 2 opties. Logos geeft een map van the biblical world, the early church, en hier Paul writes to Philemon while in prison. Nou, dat is relevant voor mij. En dan ga ik kijken. En hier geeft Logos mij een overzicht van de verschillende prisons waar Paulus is geweest. In de Bijbel lezen we dat Paulus op 3 plekken in de gevangenis heeft gezeten, en dat zijn Caesarea. Dat is Efeze en dat is Rome. Als we nu gaan doorklikken of gaan inzoomen op Laodicea hier, want dat ligt vlakbij Colosse, en dan zien we hier Colosse, dan geeft Logos mij de gelegenheid om erop te klikken, Colosse, en dan krijgen wij hier de Factbook. Nou, de Factbook is voor heel veel mensen de startplaats voor verdere studie. De Factbook verzamelt ontzettend veel informatie over een topic, over een Bijbelpassage, over een persoon, over
Ja, een onderwerp. En hier hebben we dus kolossen. Allereerst geeft Logos hier een key article over kolossen vanuit de Lexham Bible Dictionary. Het geeft de introductie. Je kunt read more klikken. En dan opent Logos de Lexham Bible Dictionary. En dan kun je het hele artikel lezen. Dat gaan we nu natuurlijk niet doen. Dus ik klik die weg. De factbook. Logos geeft me media. Een overzicht van de media in mijn bibliotheek over kolossen. Nou, dat zijn er nogal wat, dus dat wordt nu allemaal netjes geladen. Ja, media. Ik kan, er zijn er maar een paar. Ik kan klikken op Search All Media voor kolossen. En dan zien we veel meer. Ik kan deze, ik zal deze even openen in de floating window, zodat we alles. Oeps. Verdwenen. Ja, achter verdwenen. Al deze images die je nu ziet, al deze media, zijn op een bepaalde manier gelinkt aan de naam Colosse. Dus dat is ja, ontzettend powerful. En met een paar muiskliks heb je toegang tot ontzettend veel media in je eigen bibliotheek. En daarbij geldt dat hoe groter je bibliotheek is, des te meer media krijg je natuurlijk terug. Oké, factbook. Vanuit de factbook gaan we naar de volgende tool, de search tool. En ik heb hier een voorbeeld van een search, waarin ik search voor het Griekse woord agape, gecombineerd met het woordje hagios. En waarom ik dat doe, is omdat wij, even kijken hoor, in vers 5 lezen, I thank my God because I hear about your love for all his holy people. Ja? Nou, op het moment dat je zegt van, nou weet je wat, ik wil gaan zoeken voor love and holy people, dan kun je right-klikken op love en dan zeg je, ik ga searchen. Ik open een search. En dan zoekt hij op het Engelse love. Maar je kunt natuurlijk ook zoeken op het Griekse woord. En dan klik je met de rechter muisknop. En dan ga je niet naar de selection love aan de linkerkant. Maar je selecteert agape. Ja? Je ziet hier een contextmenu waarin op allerlei dingen gezocht kan worden. Je kunt zoeken op de, het lexeem agape. Je kunt zoeken op de reference Philemon. Je kunt, en elk onderdeel van dit linker menu opent nieuwe mogelijkheden aan de rechterkant, wat je ermee kunt doen. Je kunt het highlighten, je kunt een noot toevoegen, je kunt het vertalen, je kunt het kopiëren. Je kunt het opzoeken. Wat we nu gaan doen is, ik selecteer agape. En dan ga ik zoeken voor agape. Oké? Maar ik wil dat combineren met holy people. Dus ik doe hetzelfde voor hagios. En hagios. Nou, nu opent Logos twee search windows. Ik ga dit kopiëren. En dat plak ik in het andere scherm en zeg ik end. Hagios. En nu geeft Logos mij een overzicht van alle vindplaatsen waarin deze twee woorden samen voorkomen. En je kunt Logos vertellen dat je ook andere vertalingen wil zien. En hier zie je, and hope does not put us to shame because God's love has been poured out. Maar dat lijkt niet zo relevant. Ik zie hier bijvoorbeeld in Efeze 1 vers 15. Your love for all God's people. Hier zien we een vergelijkbaar vers. Nou, je kunt op die manier zoeken. En ik heb altijd een zoekscherm open om zo'n zoektocht te doen. Je kunt natuurlijk ook zelf typen. Agape. En Logos geeft dan de juiste syntax. En wat was het? Hagios. Je hoeft alleen het Griekse woord te schrijven. En Logos geeft de resultaten. Wat je ook kunt doen, is als je zelfs geen Grieks schrijft, dan zeg je G en dan zeg je agape in Nederlandse letters. En Logos herkent dat en suggereert het Griekse woord en geeft je vervolgens de resultaten. Oké? Een heel belangrijke functie van Logos is dat je overal notes kunt maken. En die notes die kun je
verankeren aan de Bijbeltekst. Ik ga daarvoor even naar Lucas 2, omdat ik daar heel veel aantekeningen heb gemaakt. En je ziet verschillende kleurtjes. Je ziet hier allemaal note indicators. Je ziet een geel vierkantje, je ziet een paars hartje en een groen hartje. En je ziet een vraagteken. Al die verschillende icoontjes die laten mij zien wat voor een soort aantekening daarachter schuilt. Mijn meeste aantekeningen zijn algemene aantekeningen en die zijn geel. Ik maak hier een vergelijking tussen met praises to the Roman emperors. Gaat hier over keizer Augustus. Wat wordt er over keizer Augustus gezegd? En op welke manier worden die geprezen in buitenbijbelse literatuur? Er is een inscriptie gevonden die daar wat over vertelt. En die licht werpt over hoe de Bijbel kijkt. Wat de Bijbel zegt over historische personen. En jullie zien hier een groen hartje. Dat betekent voor mij dat het een aantekening betreft die gericht is op het hart. Ofwel gaat om een toepassing. Je ziet een purple icon hier. En purple betekent voor mij dat het een aantekening betreft die gaat over de grondtekst. En je ziet hier een rood vraagteken. En dat geeft mij aan dat dit een aantekening is, dat ik ooit een aantekening heb gemaakt waarin ik een vraag heb gesteld die ik nog later nog wil uitzoeken, waar ik nog niet zoveel tijd voor heb gehad. Ja. Nou, al die aantekeningen zijn terug te vinden in mijn notebook. Hier is mijn notestoel en ik heb hier al mijn verschillende notebooks. Ik heb mijn aantekeningen geordend in verschillende notebooks. De meeste, zei ik al, gaan naar mijn Bible Reading Notes. En dan heb ik hier een aantekeningenboek met My Bible Reading Questions. Er zijn nog wat, ik ben nog niet uitgestudeerd. En 214 aantekeningen met betrekking tot applicatie. We gaan verder. En ik heb hier Greek Bible Reading Notes. Greek Bible Reading Questions. Greek Word Studies. Enzovoort. Hebrew Word Studies. De Hebrew Notes. Enzovoort. Enzovoort. Sermon Notes. Ja, ik zit in de kerk altijd met mijn tablet. En als ik naar een preek luister, dan maak ik aantekeningen op mijn tablet. En die synchroniseren dan naadloos met Logos Bible Software op mijn computer. En die sermon notes komen dan terecht in mijn sermon notebook. En die vind ik hier weer terug. En je ziet dat al die notebooks een eigen icoontje hebben. Ik heb mijn preek notes, mijn preek aantekeningen, hebben een zwart kruis. Mijn algemene Bible Reading Notes, die hebben een geel post-it icoontje. Mijn Reading Questions, die hebben een vraagteken. Mijn Applications, die hebben een groen hartje. En zo kan ik heel makkelijk mijn notes terugvinden. En ook wat mooi is, is op het moment dat ik hier kijk naar deze Bijbeltekst in het Griekse Nieuw Testament, dan zie ik diezelfde notes indicators zie ik ook verschijnen in de NIV. En ook in de ESV. En ik kan ze ook zichtbaar maken in de HSV. Naar Luke 2. En jullie zien hier dat al die notes meegaan met je Bijbel. Dus het is niet meer zo dat je al je aantekeningen en je underlines maakt in je Bijbel. En op een gegeven moment ben je toe aan een nieuwe Bijbel. En dan ben je al je aantekeningen kwijt. Nee, bij Logos blijven ze allemaal netjes bestaan. Nou, een laatste tool die ik hier laat zien is de Text Comparison Tool. Waarin je verschillende Bijbelvertalingen met elkaar kunt vergelijken. Je kan ze openen in een floating window. En ik weet dat bijvoorbeeld Philemon, weer terug naar Philemon, dat Philemon 6 is nogal verschillend in verschillende Bijbelvertalingen. I pray that the fellowship of your faith, the communication of thy faith, the sharing of your faith, your partnership with us. En zo kun je in één oogopslag verschillende vertalingen met elkaar vergelijken. Nou, ik denk dat het even was wat betreft een algemene Bijbelstudie layout. Nogmaals, we hebben nog tot nu toe alleen nog maar de oppervlakte aangeraakt. Dit is wat je kunt doen voor een eenvoudige Bijbelstudie. Maar voor de grondige exegese van een Bijbelpassage, voor je opleiding, wordt natuurlijk veel meer gevraagd. Maar wat ik nu ga doen, is ik ga nu een nieuwe layout openen. En dat vergt nogal wat, want Logos is nu heel wat verschillende resources aan het openen.
Dus ik vind het altijd heel spannend van zal Logos crashen. Maar dat doet Logos niet. En wat je hier hebt is een tekstkritische layout. Toen ik een paper moest schrijven, begon ik altijd met tekstkritiek. Van vaststellen wat de Griekse tekst is. Van de passage die ik aan het bestuderen ben. En Logos heeft daar verschillende fantastische tools voor om dat te doen. Ik heb hier Johannes 1, vers 1 geopend. En arge en ho logos, kai ho logos en proston theon, kai theos en ho logos. Maar waar ik nu op focussen wil, is dit tekstkritische verschijnsel hier in vers 3. Een heel klein tekstkritisch probleempje. Oude hen is in sommige handschriften anders weergegeven. Nou, op het moment dat ik dit selecteer, dan zie je dat de indicators, dat de aantekening uit het Logos-apparaat, of uit het Nestlé Aland-apparaat, die zijn ook meegeselecteerd. En dat betekent dat de Power Lookup, alles wat is afgekort, door middel van een footnote, of door middel van een reference, of door middel van een klein tekentje in het apparaat, dat wordt hier uitgewerkt in de Power Lookup. Okay? En je ziet dat er handschriften zijn, zoals Papyrus 66, die niet oude hen hebben, maar één woord oeden. En deze reference, ik heb Logos zo ingesteld dat Logos mij vanuit het tekstkritisch apparaat brengt naar het tekstkritisch commentaar van Bruce Metzger. Dus ik kan hierop klikken en dan opent hij Bruce Metzger, a textual commentary on the Greek New Testament, die vervolgens een discussie geeft over dit tekstkritische probleem. Moeten de woorden hogegonen, wat volgt, moeten die samengenomen worden met oudehen? Of is dat het begin van vers 4? Oké? Nou, vervolgens kun je. Ik heb hier ook nog, in plaats van de Power Lookup tool, heb ik hier het kritische apparaat weergegeven. Zodat je daar ook allemaal, zodat je daar netjes alles op een rijtje hebt. Je kunt hier precies zien welke teksten welke variant hebben. Maar wat nou zo leuk is in Logos, is het laat je ook toe om verschillende handschriften te bekijken. Ik heb hier de Codex Sinaiticus open, met een transcriptie van de tekst. En hier zie je dat de nomina sacra zijn afgekort, theon. En als je niet weet wat het betekent, dan kun je erover zweven. En dan vertelt Logos wat het is, theos, theon. En hier hebben we uden. En dat er een corrector is geweest die Oude Hen heeft geschreven. En hier hebben we Papyrus fragment 66. Nou, misschien vraag je je af van hoe kom je daarop? Dat ga ik je zo meteen laten zien. Hierboven, stel je voor dat je iets wat meer wil weten over die Codex Sinaiticus. Dan ga je naar het factbook, en je typt in Codex Sinaiticus. En Logos geeft je een key article over de Codex Sinaiticus. Met afbeeldingen en met veel meer informatie over die codex. Maar goed, daar zijn we nu niet in geïnteresseerd. Dus we zijn heel gedisciplineerd op dit moment. En we gaan verder naar het volgende onderdeel. New Testament Manuscript Explorer. Hier staan alle 5657 handschriften vermeld. Van het Nieuw Testament of van fragmenten van het Nieuw Testament. En als je dan gaat zoeken naar van welke handschriften zijn er over Johannes 1... Dan kun je gaan zoeken naar, ik wil naar een papyrus, ik weet dat er een papyrus is, papyrus 66. Dus je gaat zoeken, je gaat filteren op papyri en je gaat filteren op het evangelie van John. En dan heb je hier alle papyri die John of een passage uit John bevatten. Ik klik hier op P66. En dan krijg je hier allemaal informatie van welke passages opgenomen zijn. In dat papyrus fragment. En het leuke is, als je hierop klikt, dan word je geleid naar de website die zich opent. En die opent zich hier. Al nu even voorschijn. En hier kun je het oorspronkelijke Grieks lezen uit de codex, uit de papyrus 66. En arge en hologos, kai hologos en pros ton theon. Kai Theos, hier zie je de nomen sacrum, afgekort. En Hologos, nou, en onze tekst is, even kijken, hier. Uden. Nou, het leuke wat je hier ziet, is, het lijkt hier een spatie te zijn.
En lijkt er ook een spatie te zijn. Dus het lijkt erop dat hij hier een vers einde markeert. Ja? Dus ja, op die manier kun je op welk niveau dan je ook zelf op wilt, kun je gaan studeren op de manuscripten en tekstkritiek. Nou, dat is wat de tekstkritiek betreft. Even kijken, ik ga nu over naar de introductievragen. Ik open daarvoor weer een nieuwe layout. Nou, dat gaat wat sneller, want er worden minder resources geopend. By the way, ik heb net over een klein detail heb overgeslagen. Vanuit de atlas die ik heb laten zien, ik focuste net op de atlas van Colosse, kun je ook inzoomen op, geeft Loris ook een link naar bijvoorbeeld Google Maps, waar je de contemporaine, waar je de huidige versie van Colosse kunt zien. Helaas is niet zoveel te zien archeologisch over Colosse, maar Logos laat het dus toe dat je vanuit je atlas naar Google Maps gaat om te kijken hoe die oude plaats er nu uitziet. Leek me aardig om nog te vertellen. We zijn hier in mijn exegese layout. Ik hou het nog heel eenvoudig. We hebben hier een Engelse vertaling, Philemon 1. En ja, een van de heel krachtige functies van Logos is, en nogmaals, de factbook. Ik zei, de factbook is je uitgangspunt heel vaak voor je studie. Wat je in de search bar hier invoert is Philemon. Philemon. En Logos geeft je dan een optie. Je kunt kiezen tussen uit Philemon de persoon, of je kunt informatie krijgen over Philemon de epistel. En dat ga ik doen, de epistel to Philemon. En dan opent Logos een factbook met een key article over het boek. Maar waar ik nu naartoe wil gaan, we zijn met exegese bezig. En ja, aan het begin heb ik het passage een paar keer gelezen en ik heb de tekst vastgesteld. Ik ga nu door naar de introductievragen. Nou, de factbook heeft een onderdeel, Bible Book Guide. En die heeft de inhoud daarvan onderverdeeld in content. Met overview, outline en content. Maar wat belangrijker is, is hier origin. Logos haalt nogmaals alleen relevante informatie uit je bibliotheek en presenteert het aan jou heel netjes georganiseerd onder authorship, onder date, purpose. Of je klikt hier op background en dan zie je de historische context, de geadresseerde, de plaats waar het geschreven is, et cetera, et cetera. Laten we eens gaan kijken naar authorship bijvoorbeeld. Ik kan klikken en dan opent zich mijn favoriete commentaar, de New International Commentary on the New Testament voor Philemon. Ik wil die graag naast de Bijbeltekst hebben, eronder. En nu kun je lezen over het auteurschap van Philemon. Nogmaals, het gaat ontzettend snel, het kost je geen tijd. Klik, klik, klik en je bent er. Gaan we verder naar de background. En dan ben ik heel benieuwd om meer te weten over de recipients. En je kunt erover zweven met je muis en dan opent zich een little snippet. Een klein, hoe zeg je dat in Nederlands? Klein fragment uit het boek. Of je kunt erop klikken en dan lees je hier over de recipient, over de geadresseerde. Nou, als het te klein is om te lezen, dan kun je dat ook natuurlijk wat groter maken door Ctrl plus te klikken, te drukken en Ctrl min om het te verkleinen. Dus de recipients en even kijken hoor. Ja, je leest hier over Philemon. Je spreekt over de Colossians. Since Colossians expressly mentions that Onesimus and Archippus belong to the church at Colossae, it can be assumed that Philemon also lived there. Oké, okay? Nou, daar komen we nog op terug. De background. We gaan nu naar de kanon kijken. En dit onderdeel bespreekt de canoniciteitsvragen rondom Philemon. Je kunt naar de vorm kijken, de structuur, de stijl en de meaning. Theme, emphases, interpretation, de algemene boodschap, et cetera. Dus Logos geeft je
op een presenteerblaadje alle relevante informatie in no time. Ja, en vervolgens is het helemaal aan jou hoe diep je wil gaan in je Bijbelstudie, in je onderzoek, in je exegese. Ik heb hier de Passage Guide geopend op Philemon 1, 2, 3. En je ziet hier een hele lijst met tools, met instrumenten, met resources die je kunt gebruiken om verder onderzoek te doen. Ik ga natuurlijk niet langs al deze onderdelen, dat kost veel te veel tijd, maar ik pik er een paar uit. En een paar die ik uit wil pikken zijn de verschillende commentaren. Jullie zien dat ik commentaren heb gerangschikt onder textual commentaries, technical commentaries, dat zijn de meest diepgaande, gedetailleerde commentaren, intermediate commentaries, zoals de New American commentaries. Dus ze kunnen op verschillende manieren kunnen ze gesorteerd worden en gerangschikt worden. De Application Commentary, de New American Commentary, zei ik al, de Tyndale Commentary, de Technical Commentaries, dat zijn de Lexham Research Commentary, de Word Biblical Commentary, de New International Commentary to the New Testament en mijn top 1, 2 en 3 commentaren. En dit zorgt ook een beetje voor een workflow, dat als ik met exegese bezig ben en ik ben met tekstkritiek bezig, dan kijk ik vooral naar de textual commentaries. En dan zie je bijvoorbeeld ook Metzger staan. Hier. Ben ik bezig met word studies, dan kijk ik vooral naar mijn technische commentaren. Ben ik toe aan het voorbereiden van een preek en ik ga nadenken over de toepassing van de preek, dan kan ik beter terecht in mijn application of devotional commentaries. Okay. En hier zie je bijvoorbeeld Matthew Henry's commentaar en de NIV Application Commentary. Een fantastische onderdeel van Logos, als je een hoger pakket aanschaft, is de aanwezigheid van journals, van wetenschappelijke tijdschriften. En nogmaals, van Logos geeft je niet honderden artikelen en je hoeft ook niet te zoeken. Logos zelf zoekt voor jou naar relevante artikelen die relevant zijn voor Philemon 1, 2, 3. Ja? Dus we hebben hier een journal paper, artikel over wat Appia, een early Christian leader. Nou, je kunt dat artikel openen en lezen en daar je voordeel mee doen. Oké? Okay? Journals. Volgende onderdeel wat ik ga aanwijzen is de cross-references. Ik noemde het al in de Bijbelstudie. De Treasury of Scripture Knowledge is a very powerful feature. En dan deze. Lemma in Passage, that's my favorite. Het is in mijn studie zo vaak gebeurd dat ik de Griekse tekst aan het bestuderen was, of een Engelse tekst, maar maakt niet uit. En dan wilde ik op zoek gaan naar dat ene Griekse woord. Dat onderliggende Griekse woord. Is er enig commentaar dat daar iets meer over zegt? En dan pakte ik een commentaar uit de kast en dan bladerde ik en dan bladerde ik om vervolgens achter te komen dat dat commentaar er niks van zei. Nou, dat is verleden tijd. Want als ik nu naar Lemma in Passage ga, en dan zie je hier allemaal alle Griekse woorden die besproken worden in commentaren. Nou, ik geef als voorbeeld, geef ik een, laten we kijken naar het woordje sustratiotes, fellow soldier. Ja. En dan zie je dat dit Griekse woord wordt besproken in deze commentaren. Ja? Nou ja, Matthew Henry staat er inderdaad niet bij, Calvijn staat er niet bij. Andere commentaren staan er niet bij, maar deze staan er wel bij. En als ik dan klik op de International Critical Commentary en ik klik op het woordje stratiotes en ik sleep het naar de linkerkant, dan zie je hier dat er een hele paragraaf is over het woordje sustratiotes. Ja? Dus ik ben nooit meer met Logos ben ik nooit meer tevergeefs aan het bladeren, tevergeefs aan het zoeken in een commentaar. Omdat Logos mij precies vertelt in welk commentaar ik informatie kan vinden over dit specifieke woord. Dit vind ik een fantastische feature. Een andere favoriete functie betreft de Ancient Literature. Ancient Literature die geeft een overzicht van wat Logos vindt in jouw bibliotheek aan apostolische vaders, kerkvaders, pseudepigrafa, Josephus, Philo. Et cetera. Nou, Philo blijkt niet relevant te zijn voor Philemon 1 tot en met 3. Maar hier zie je bijvoorbeeld Apostolic Fathers. En dan heb je een verwijzing naar 1 Clemens 5 vers 6. Het is een allusion.
En wat we lezen daar is, after that he had been seven times in bonds, gaat hier over Paulus, had been driven into exile, had been stoned. Dus we zien hier dat Paulus 7 keer in de gevangenis is geweest, volgens Clemens. Oké? Nou, daar komen we straks nog op terug. Maar dit is waar ik die informatie vandaan haal. Ja. Een opmerking uit Clemens. Eens even kijken. Wat gaan we nog meer laten zien? Oh, grammars. Ja, grammars. Als je door de tekst aan het gaan bent, dan moet je altijd even kijken. Dan zijn er bepaalde relevante dingen vanuit grammatica's te lezen. En dan zie je hier dat Logos mij allerlei grammars presenteert. Dit zijn al mijn grammars. Maar ik kan ze ook sorteren bij het boek. En dan focus ik alleen op mijn favorite grammar. Dus Blas de Bruyne Funk. En dan kun je door de lijst skimmen. En dan zie je, kijk, oh, dit zijn words from other languages, loan words, or names, the article with nouns, governing and genitive. En als je wilt, kun je daar verder op ingaan en eventueel verder onderzoek doen. Maar het laatste onderdeel wat ik hier wil noemen is de systematische theologie, je dogmatiek. Logos maakt onderscheid tussen informatie binnen je dogmatiek op verschillende vlakken. Theology proper, Christology, ecclesiology, exegesis. Maar als je op zo'n onderwerp klikt, dan zie je dat Logos uit al je dogmatieken al de informatie verzamelt en ze netjes rangschikt per kerkelijke traditie. Je kunt ook ze sorteren bij books en dan zeg je van, nou, ik denk dat het grootste deel van mijn publiek Reformed is. Dus we gaan hier naar Reformed en dan zie je dat er dat drie dogmatieken gegeven worden. En dan kun je verder onderzoek doen naar wat zegt die dogmatiek over deze passage van Philemon 1 tot 3. Oké, tot zover de passage guide. En nogmaals, van als je hier naar die informatie kijkt van zowel de ancient literature als de systematic theologies, hoe groter je bibliotheek, des te meer informatie krijg je vanuit je bibliotheek aangereikt door Logos. Dus je software is zo goed als je bibliotheek, zeg maar. Gaan we naar het volgende. Een van de fantastische functies van Logos is dat het je toestaat om workflows te gebruiken. En Logos heeft er nogal wat. Ik heb hier een hele lijst met allerlei verschillende workflows. A basic Bible study, biblical place study, English word study, inductive Bible study, Bible research method van Michael Heiser, a passage exegesis. Maar je kunt er ook zelf eentje maken. En ik heb hier eentje gemaakt. Die past bij bij onze Bijbelkring. En in onze Bijbelkring, daar focussen we op zeven aspecten. Ja, bij elk boek gaan we in op de background information. We gaan kijken naar de highlights. We gaan kijken, what does the book teach us about God? What does the Bible teach about ourselves, people, and our actions, behavior, lifestyle? Dat is meer gericht op die toepassing. A summary of the book, the main message of the book, and remaining questions. En als je dan hier die workflow gaat openen, of je langs gaat, dan zie je dat hier overal mijn aantekeningen staan. From where was the book written? The provenance of the book. According to Acts, Paul was imprisoned in three places. Maar in 1 Clemens 5 vers 6 lezen we dat Paulus 7 keer in de gevangenis geweest. Nou, dit is een passage die ik heb gevonden via ancient literature. Oké, en ik heb hier omdat het een verwijzing is het gehyperlinkt. En ik zweef met de muis over de tekst. En Logos geeft mij een preview van deze passage. En je kunt hierop klikken om vervolgens de tekst te openen. Nou, vervolgens ga je naar de volgende sectie. De highlights. Wat zijn mijn highlights? Is there anything that interested you, that surprised you, that shocked you? En vervolgens geef ik mijn antwoorden hier neer. En die worden allemaal weergegeven in een notebook. En die notes die komen vervolgens terug in de tekst van Philemon. Nou, wat gebeurt er nou als je zo'n workflow opent voor het eerst? Nou, laten we eens gaan kijken naar basic exegesis, naar de passage exegesis workflow.
En ik typ hierin Philemon. En hier zie je het hele stappenplan. Die de maker van dit workflow heeft bedacht om door je exegese heen te gaan. Now, become familiar with the passage. Je kunt op meer klikken en dan krijg je de doelen. Waarom willen we dat eigenlijk? En of ik krijg een uitleg. Nou, als je dat hebt gedaan, klik je continue. En dan wordt het afgevinkt. Je kunt de. Maar het is nog niet afgevinkt, want ik zie hier 1.1. Read the passage multiple times. Ga je de passage verschillende keren lezen? Het presenteert hier de passage in de tekst. Je kunt het vanuit je workflow lezen. En je kunt je observaties hier schrijven in de aantekeningen. Explore the larger context. Nou, ik skip er een aantal. En ik wil laten zien dat je hier identify and research important words. Logos geeft je vervolgens een overzicht van die woorden, die key terms die je vindt in die passage. Nou ja, en hier, als je dan op more klikt, dan zie je hier al die woorden, de Griekse woorden. En als je die uitbreidt, dan zie je hier diezelfde feature lemma in passage. En die zorgt er weer voor dat je dat woord kunt bestuderen. Lemma in passage, Philemon. En zie je hier de commentaren. En je weet zeker dat deze commentaren iets zeggen over dat Griekse woord. Plangnon. Oké? Okay? Ga ik naar stap 7. Identify important cross-references. Identify parallel passages. En in die workflow geeft Logos vervolgens een tool, de parallel passages. En als je daarop klikt, en die sleep je dan vervolgens naar de onderkant hier links, dan zie je dat je gelijk een overzicht krijgt van de parallel passages over de groeten in de brief. Dus zodat je de groeten in elke brief met elkaar kunt vergelijken. Oké? Okay? En je kunt ze openen in een groter scherm. Dat zal ik nu niet doen. Ja, dat wat betreft workflows. En ja, ik denk dat ik nu al wel een beetje genoeg heb laten zien. Kijk ik een beetje naar de klok. Het is al, we zijn al een uur verder. Ik denk dat ik genoeg heb gedemonstreerd over Logos. Dat ik je tijd kan besparen en dat het je veel meer diepgang kan geven in je studie. En ik zie het altijd zo dat de tijd die ik bespaar op mijn studie met Logos, die gebruik ik niet om vervolgens iets anders te gaan doen, maar die gebruik ik om meer diepgang te creëren. Dus het is niet zo dat Logos ervoor zorgt dat je je werk afraffelt. Nee, integendeel. Je bespaart tijd die je vervolgens meer kunt investeren in het daadwerkelijk bestuderen van je passage. Oké. Gaan we terug naar mijn PowerPoint. Ja, dit was het meest uitgebreide onderdeel. Gaan we nu naar geavanceerd zoeken. En even een zijdelingse opmerking tussendoor. Hier bovenin zie je allemaal icoontjes. En dat is een shortcut bar. Snelkoppelingen naar mijn meest favoriete resource die ik het meest gebruik. Nou, wat de meeste Bijbelsoftware doet, is je kunt zoeken op woorden. Bijvoorbeeld, je kunt zoeken op Jesus en Peter, for example. Okay. Dus ik zoek hier op alle passages waarin Jezus en Petrus met elkaar worden genoemd. En de NIV wordt hier weergegeven aan de linkerkant en de Griekse tekst aan de rechterkant. Maar wat andere Bijbelsoftware doet, is ze zoeken alleen naar de naam Jezus en naar de naam Petrus. Wat Logos kan doen, is je kunt ook gaan zoeken naar Jezus als spreker. Maar dat ga ik zo meteen laten zien. Ik ga eerst laten zien dat je kunt zoeken naar niet naar het woord of de naam Jezus, maar naar de persoon Jezus. En dan is het ongeacht de vraag of hij Jezus wordt genoemd in de tekst, of bijvoorbeeld Messiah hier. And she will give birth to a son. What is conceived in Maria? En dat verwijst naar Jezus. The one who has been born king of the Jews. We saw his star. Dat verwijst naar Jezus. En Logos heeft al de woorden die verwijzen naar Jezus getagd met het label persoon is Jezus. Nou, daar kun je hele mooie dingen mee doen. Je kunt bijvoorbeeld gaan zoeken naar waar komen Jezus en Petrus, person, samen voor.
En je hoeft niet eens die syntax te weten van hoe schrijf je dat. Het enige wat je doet is, je schrijft Pieter en dan geeft Logos je een aantal opties en je klikt Pieter. Dan krijg je een overzicht van alle vindplaatsen waar Jezus en Petrus in dezelfde tekst worden genoemd. Nou, zelf Matthäus 4, vers 20. At once they left their nets and followed him. Him verwijst naar Jezus. And they left, the ones who left. In Grieks is het een participium. En Petrus is een onderdeel van dat participium. En zelfs dat wordt herkend door Logos. Maar wat kun je vervolgens doen? Je kunt ook zeggen, van, nou, in plaats van persoon Jezus en persoon Pieter, wil ik gaan zoeken naar de speaker Jesus en de adressee Pieter. En daarmee zoekt Logos naar alle passages waarin Jezus spreekt en waarin Petrus luistert. Ik zou je een heel leuk exegetisch onderzoek kunnen doen naar bijvoorbeeld de vergelijking tussen wat Jezus in de Evangelie zegt tegen Petrus en wat Petrus schrijft in zijn brieven, 1 Petrus en 2 Petrus. Is er overlap? Zijn er overeenkomsten tussen wat Petrus volgens de Evangelie van Jezus heeft gehoord en wat hij schrijft in zijn brieven? Heel leuk onderzoek. Met name ook als het gaat om de canoniciteit en de authenticiteit van Petrus. Ja, en nogmaals, dan zie je ook van dit eerste voorbeeld, met deze 4 vers 9. Come follow me. We zien de hele naam Petrus niet in dit vers. Maar we weten dat hij onderdeel is van degene van de groep mensen die hier aangesproken wordt. Ja, dit vind ik al reden genoeg om te investeren in Logos Bijbelsoftware en om Logos te gebruiken. Want dit doet geen enkel andere Bijbelsoftware. Nou, je kunt op zoek gaan naar de Griekse woorden die niet vertaald worden op een bepaalde manier. Zoals het Griekse woord kurios wordt meestal vertaald met Lord of met Heer of met Heren. Maar er zijn ook verschillende plaatsen in de Bijbel waarin het woord niet vertaald wordt met Heer of Heren, maar meer met meneer. Bijvoorbeeld hier, Matthäus 13, vers 27. Sir, didn't you sow good seed? Meneer. Of in Handelingen bijvoorbeeld. Als Paulus en Silas in de gevangenis zitten. En dan vindt de aardbeving plaats. En de gevangenbewaarder die komt eraan en zegt. Sirs, lords, heren, zijn gevangenen. Maar meneren. Ja, meneren zeg je ook niet in het. In Nederland, maar mannen, wat moet ik doen om zalig te worden? Ja? Dus het is een hele mooie zoekfunctie. Je kunt op zoek gaan naar uitgebreide morfologie. Ik heb hier een voorbeeld van drie woorden. Ik ben op zoek naar een article, een lidwoord, een participium en een main verb. En je kunt allerlei details hier aangeven van waar je het eerste woord moet voldoen aan deze criteria, het tweede woord moet voldoen aan deze criteria, et cetera. En dan wil ik zoeken over een span, over een reikwijdte van 6 segmenten. Oké? En dan ga ik zoeken. En Logos geeft me vervolgens alle vindplaatsen van een bijwoordelijk gebruikt participium. Waar ik naar op zoek was. Ja? Een lidwoord, een participium in de aoristus en een main verb in de aoristus. Gaan we verder. We kunnen clause searches doen, waarin we een bepaald werkwoord combineren met een bepaald iemand als object, als leidend voorwerp bijvoorbeeld, of indirect object. En hier ben ik aan het zoeken naar alle vindplaatsen waarin het woordje aanbidden, worship, proskuneo, wordt gebruikt met Jezus als object. Dus alle vindplaatsen waarin Jezus wordt aanbeden. Kijken, een voorbeeld in het Hebreeuws. We hebben het woordje bara uit Genesis 1, scheppen. En de vraag is, van wie kan het onderwerp zijn van scheppen? Is dat alleen God of kunnen mensen ook scheppen? Nou, als je daarna zoekt naar het werkwoord bara en het subject anybody, dan geeft Logos een overzicht van alle vindplaatsen waarin het woord bara wordt gebruikt met een subject. En dan kun je scrollen. En in alle actieve zinnen waarin het werkwoord wordt gebruikt, is het onderwerp God. Het is altijd God die schept.
Oké. Dus even kijken. Ja, we kunnen nog veel meer advanced searches doen. Omwille van de tijd ga ik daar niet, ga ik deze niet allemaal langs. Maar ik noem er een paar. Ik heb hier een voorbeeld van twee Griekse woorden die ik opzoek in de buitenbijbelse Griekse literatuur. In Judas, als ik die even heel snel open, Jude 3. Als je kijkt naar Dear friends, although I was very eager to write to you about the salvation we share. The salvation we share. In het Grieks gaat het over koine soteria. Als je dan gaat zoeken naar hoe dat woord wordt gebruikt in de buitenbijbelse literatuur, ja, dan vind je, ik geef een voorbeeld uit de Roman Antiquities van Dionysius van Halicarnassus, dan zie je koine soteria hier gebruikt worden. En als je dan in de vertaling daaronder kijkt, zie je dat het vertaald is met public safety. Nou ja, als je verder onderzoek gaat doen naar het gebruik van deze twee woorden, dan zie je dat het helemaal niet gaat over common salvation, maar het gaat het over de staatsveiligheid van de stad. De staatsveiligheid van Rome, de staatsveiligheid van Korinthe, van Athene. En het is dus een heel technische term die Judas hier waarschijnlijk gebruikt om aan te geven. Het gaat hier niet over de zaligheid die we delen, maar het gaat hier over de staatsveiligheid van de gemeente, de veiligheid van de gemeente. Nou, als je ervan uitgaat dat het hier om salvation gaat, dan kom je automatisch erop uit dat Judas van gedachten is veranderd. Want de hele brief gaat niet over salvation. Het gaat over het bedreigen van de gemeente. En dat is precies waar het Griekse grondwoord over gaat. Koine soteria is die de staatsveiligheid, maar de veiligheid van de gemeente, die is in het geding in Judas. En daar gaat Judas over schrijven. Dus ja, op die manier kun je heel geavanceerd zoeken tussen in de contemporaire literatuur van het Nieuwe Testament, 200 voor Christus tot 100 na Christus. En in het bonusmateriaal wat jullie van mij krijgen, als jullie een pakket kopen naar aanleiding van dit webinar, krijg je ook deze collecties. Want het is een enorm veel werk om deze collecties samen te stellen. Dat heb ik voor jullie gedaan. En jullie krijgen die als een bonus. Oké. Dan gaan we even verder kijken. Een andere. Ja, een hele mooie is Print Library. Logos stelt je in staat om te gaan zoeken in je print library. Als je boeken op je boekenplank hebt staan, en dat is in mijn geval bijvoorbeeld twee boeken van Nabil Qureshi, Answering Jihad en Seeking Allah, Finding Jesus, dan kun je de barcode op de achterkant scannen en dan verschijnt het in Logos en dan kun je ook die boeken doorzoeken, ook al heb je hem niet in Logos. Nou, dat is een heel krachtige functie, want ik zat op een gegeven moment te denken van, ik was met Psalm 82 bezig en ik dacht, ik heb daarover iets gelezen in Nabil Qureshi, waar ik het niet mee eens was. Maar wat was het ook alweer? Nou, hier ga ik zoeken in mijn print library en ik zoek op Psalm 82, daar ging het om. En dan zie ik hier een snippet. Logos geeft een snippet. Ik kan hierop klikken, maar dan krijg ik een mededeling van, ja, you don't have a license to view this book. Ik kan het wel kopen, maar dat wil ik niet, want ik heb hem al op mijn boekenplank staan. Ja, dus, maar ik krijg hier een overzicht en met een voetnoot. En dit is voor mij voldoende om een boek te pakken en naar hoofdstuk 29 te gaan en deze passage op te zoeken. Ja, dus ik kan niet alleen in mijn digitale boeken zoeken, ik kan ook in mijn papieren boeken zoeken als die in de catalogus van Lobbel staan. Nou ja, uiteindelijk journals. Je kunt heel specifiek gaan zoeken naar Soteria bijvoorbeeld. En je kunt dan tegen Logos zeggen, ik wil alleen dat je zoekt naar, niet naar elk woord willekeurig waar, maar naar de kopjes in de artikelen. En dan zie je hier dat Temelios een artikel heeft over Soteria as corporate health or well-being. Wauw, eigenlijk gaat dat precies over mijn onderwerp. Ik denk ook dat het gaat over corporate well-being of the church.
Dus een heel relevante titel. Again, nogmaals, het gaat hier, Logos die geeft je relevante informatie over het onderwerp of de passage die je aan het bestuderen bent. En dat allemaal heel snel. Goed, uiteraard moet je wel even de tijd nemen om je weg te vinden in Logos. Maar maak je daarover geen zorgen, want ik bied een gratis Nederlandstalige basishandleiding aan, waarmee je heel snel van start kunt gaan. En ook op het moment dat je zegt van ik weet niet wat ik nu moet, hoe ik Logos moet gebruiken. Logos heeft sinds kort een helpfunctie hier. En dan kun je klikken op Get Started, video's of webinars, speeches, technical support, community, help manual. En als je klikt op Click Started, dan opent zich een website op mijn andere scherm. En die geeft je allemaal informatie over. Ben je nieuw te Logos? Nou, dan kun je hier beginnen. Get oriented, how to read your Bible. En wat dat er gaat, is in de laatste jaren heel veel verbeterd in tutorials, in de beschikbaarheid van hulpmateriaal over Logos. Oké, eens even kijken. Gaan we naar een Nederlands webinar? Searching. Ja, ik moet nodig verder. Naar het volgende onderwerp. En dat is onderzoek en papers schrijven. Nou, ik zal er nog iets korter bij stilstaan dan de andere onderdelen. Omwille van de tijd. Jullie mogen me vragen stellen na afloop als er meer vragen over zijn. Maar we gaan allereerst naar onderzoek kijken. Ik zal daarvoor eerst alle tabbladen sluiten. Close all tabs. Close all tabs. Op het moment dat ik een boek open, laat ik een willekeurig boek openen uit mijn leesmap. Advances in the Study of Greek. Ja, ik ben een Greek scholar. Ik heb Grieks gestudeerd, van klassieke talen gestudeerd. En ik geef nog steeds Grieks. En dit is mijn hobby, mijn vakgebied. Dus gaan we even kijken naar een onderdeel. Aan de linkerkant hier zie je mijn highlighting palette. Dat is een highlighting, mijn academic reading highlighting palette die ik heb gemaakt. Die helemaal toegespitst is op mijn manier van highlighten. En ik maak dit beschikbaar. Ik laat ondertussen iemand binnen. Ik maak dit beschikbaar voor mensen die, nogmaals, voor mensen die via mijn actie vandaag en deze week een pakket kopen. Je krijgt collecties van mij erbij. Je krijgt een gratis basishandleiding erbij. En je krijgt ook dit highlighting palette cadeau. Waarmee je gelijk aan het werk kunt gaan en je tekst kunt markeren. Ik selecteer hier een zin. En ik kan op een van deze letters drukken. Ja, bijvoorbeeld, while Leveson does not use the term idiolect. Nou, dat vind ik een goed point. Ja, dus ik druk op de letter key, de G en it says good point. Ik select weer een paragraaf en ik wil het underlinen. Ik druk op de U. Vervolgens heb ik hier een passage en ik zeg, oh, that's interesting, de I. En op een gegeven moment krijg je een conclusie en dan kun je een tekst selecteren en je zegt save for conclusion. Ja, ideaal. Nee, dit kan niet alleen op de computer. Ik doe dit meestal op mijn tablet. Dus meestal ben ik aan het lezen op mijn tablet. En ik selecteer op mijn tablet. En dan krijg ik een selectiemenu. En dan zeg ik conclusie. En dan krijg ik dit label conclusie. Interesting krijgt label interesting. En je kunt al die labels kun je zelf maken. Kun je zelf aanpassen. Er zijn heel veel al standaard ingegeven in Inductive Bible Study. Highlights. Highlight the pens, emphasis markup, maar degene die ik de meest gebruik is mijn eigen palet en dat is Academic Reading. Oké, nou wat ik nu ga laten zien, en ik kijk even naar mijn aantekeningen. Oké, Logos stelt je in staat om aantekeningen te maken en of om fragmenten uit een tekst in clippings te plaatsen. Ik heb hier een clippingsdocument.
Ik was bezig met het lezen van een passage, met het lezen van literatuur over veranderde Judas nu wel of niet van mening? Ja? Nou, wat je dan hebt gezien, is hier zie je bijvoorbeeld: Whereas Judas originally intended to write a letter, circumstances demand a different kind of letter. Nou, daar ben ik het dus niet mee eens op basis van mijn studie van de phrase koine soteria. Ja? Maar ik wil dit wel verwerken in mijn paper. Dus wat je doet, is je selecteert de tekst, de rechtermuisknop, selection is geselecteerd en je add it to a clipping. Clipping, Jude changed his mind. En hier vind je dan de clipping. Naar de clipping geeft de tekst hier. Nou, die tekst kun je markeren, een klein beetje markeren. Je kunt het underlinen, je kunt het bold maken. En je kunt daarnaast kun je aantekeningen maken. Kun je een noot schrijven hier. Ja. Reasons for assuming Jude changed his mind because he didn't write about the salvation we share. Je kunt tags toevoegen, zodat je heel makkelijk kunt zoeken naar van, als ik straks mijn paper ga schrijven, wil ik alle clippings verzamelen, alle clippings zien, waarin het gaat over, maar die gelabeld zijn Jude changed his mind. Ja, en dan krijg ik alleen de clippings te zien waarin literatuur is samengevat, waarin literatuur wordt gepresenteerd die beschrijft dat Judas van gedachten is veranderd. Oké? Okay? Kijk hoor. Judas changed his mind. Ja. Nou, vervolgens kun je de clipping omdraaien en dan krijg je de reference. Bibliographic info, die kun je kopiëren en plakken in je document. Nou, daar wil ik nog iets over laten zien. En daarvoor ga ik nu eerst een tweede Word-document openen. Oké, ik heb hier mijn Word-document geopend. Ik open die in een small screen. En dan Logos aan de linkerkant. Ik ga nu een tekst selecteren. En ik zeg kopiëren, Ctrl-C. En ik plak het in mijn Word-document. En hier zien jullie dat Logos de passage kopieert, inclusief een voetnoot. En die voetnoot wordt hier weergegeven met paginanummer. En ja, misschien dat je die link even weg wil halen, maar alle informatie staat beschreven. Logos maakt het zoveel makkelijker om een bibliografie te maken. Dat hoef je niet meer te doen. En je kunt ook nog zeggen van, nou, stel je voor dat dit niet niet volgens de staalmanual is die jij op de universiteit gebruikt of op school gebruikt, dan kun je naar settings gaan, program settings, en vervolgens kun je aangeven welke, which handbook of style je wilt gebruiken. Chicago Manual of Style, dat was degene die ik in Leiden gebruikte. Ja. SBL, Handbook of Style, is degene die ik nu heel vaak gebruik. Oké, okay. Dan gaan we terug naar die bibliografie. Of naar die bibliografie. En dan kun je zeggen van, nou weet je wat, ben me klaar met studeren. Ik heb heel veel boeken verzameld. Sluiten. Heel veel boeken verzameld. En ik wil nu een bibliografie maken van alle boeken die ik heb gebruikt. Ja? Dan ga je naar documenten toe. Je zegt een nieuwe bibliografie. En dan kun je toevoegen vanuit selected text, vanuit alle open boeken. Je kunt een andere bibliografie toevoegen vanuit je clippings document en vanuit de collection. Nou, ik heb een collection gemaakt van bijvoorbeeld alle boeken die ik heb gelezen. Die ik op zijn minst, nou, die ik volledig heb gelezen. Ja? Dus als je kunt alle boeken die je gebruikt voor een bepaald onderzoek, stop je in een bepaalde collectie. Die open je hier en Logos geeft een complete bibliografie van al die boeken. Ben je niet tevreden over de handboek of taal die wordt gebruikt, dan klik je een andere, selecteer een andere en dan wordt die aangepast. Vervolgens kun je die uiteraard exporteren. Je kunt exporteren naar Clipboard, je kunt exporteren naar Word, et cetera. Oké. Okay. Research doen is
ontzettend veel makkelijker en sneller en efficiënter geworden met Logos Bijbelsoftware. Ik laat dit verder achterwege. Ik sluit mijn Word-document. Don't save. En dan kom ik, even kijken, bibliografie. Oh ja, één heel belangrijke functie die ik jullie niet wil onthouden is, ik weet niet hoe het zit met jullie talenkennis. De meeste van jullie hebben al geïnvesteerd in de Bijbelse talen, maar wat doe je nou als je een Spaans of een Frans artikel tegenkomt, of een Duits artikel? Nou goed, Duits lees ik wel, Spaans lees ik niet, Frans lees ik een heel klein beetje, maar hier heb ik een Spaans artikel uit Philologia Neotestamentaria. Het is een relevant artikel, ik wil het eigenlijk lezen, maar ik kan geen Spaans, dus wat doe ik? Ik selecteer een tekst, of desnoods het hele artikel. Ik klik op een icoontje hier om de sidebar te openen. En Logos die vertaalt het instantly naar een van de 111 talen die hier beschikbaar zijn. Afrikaans, maar ik wil natuurlijk in het Nederlands hebben. En hier zie je een vertaling van de tekst in het Nederlands. En nu kan ik besluiten of ik dit artikel wil citeren in mijn artikel of niet. Ik geef jullie een heel kleine sneak preview in de Logos 11 die gaat komen. Mijn Logos 11 is helaas alleen beschikbaar in een abonnement. Maar daar kunnen we straks misschien nog even over hebben. Maar een van de features in Logos 11 zal zijn om een samenvatting te geven. Nou, dit heb ik pas ontdekt. Logos. Als ik hier op Summarize klik, dan geeft Logos niet alleen een vertaling van de tekst, maar het geeft zelfs een samenvatting in het Engels van het Spaanse artikel. That's mind-blowing. Daarvoor maakt het gebruik van artificial intelligence. En dat is ook een van de redenen waarom het overgaat op een subscription model. Maar dat is even een voetnoot. Dit is alleen om te laten zien dat er in de toekomst nog veel meer moois komt in Logos. Logos is een gezond bedrijf dat blijft ontwikkelen. En elk jaar worden we weer opnieuw verrast met nieuwe functies. Oké. En dan tenslotte, als laatste, komen wij bij preken schrijven. En daarvoor ga ik naar mijn favorite. En open ik mijn layout voor het schrijven en beheren van preken. Nogmaals, ik heb al gezegd, maar je kunt je voorbereiding doen in Logos, je preekvoorbereiding. En daarvoor is zelfs een Sermon Prep Guide beschikbaar. Ja? De Sermon Prep Guide is beschikbaar. Je typt in bijvoorbeeld Philemon. Ik ga preken over Philemon vers 3. En dan geeft Logos je als het ware een workflow waarin je verschillende dingen kunt bestuderen die je zelf wilt. Dit is mijn selectie voor mijn preekvoorbereiding. Je kunt zelf naar willekeur allerlei andere tools en resources toevoegen door vanuit Add te klikken op Atlas bijvoorbeeld of ik wil Biblical People bestuderen. Wie is Philemon nou? Wie is Onesimus nou? En wie is Archippus nou? Dus dan kun je die toevoegen aan je preekvoorbereiding, et cetera. Dus preekvoorbereiding vindt plaats in Logos. Er is ook een workflow beschikbaar over expository sermon preparation. En die leidt je step by step door de voorbereiding van je preek. En dat vinkt hem af, zodat je niks vergeet om te doen. En dan kom je toe aan het schrijven van je preek. En daarvoor ga ik hier naar een voorbeeld van een preek die ik heb gemaakt over met kerst en de ster ging ervoor. En ik heb in dit voorbeeld niet de preek helemaal uitgeschreven, maar in plaats daarvan heb ik puntsgewijs aangegeven wat ik ga bespreken. Ik heb vragen voor de preekbespreking. Dan mijn punten zijn: wat is het voor een ster? Met mogelijke verklaringen. Waarom gebruikt God astrologie? Want er wordt toch in de Bijbel gesproken over een verbod op astrologie? Hoe bereikt God mensen die verstoken zijn van Gods woord? Dat is al een antwoord op de vraag van, hey, waarom gebruikt God astrologie? We spreken over moslims, het zendingsveld, heidenen gaan ons voor.
Zeker hier bij kerst zijn het de drie wijzen uit het oosten. De wijzen uit het oosten, die gaan ons voor, omdat zij luisteren naar de sterren. Wat voor ons verboden is. Maar hier gaan heidenen ons voor. Wat heeft dat ons te zeggen? Nou, ik heb hier een aantal citaten die ik wil opnemen in mijn preek. En dan de toepassing. Wie gaan nu voor in Gods koninkrijk? De eerste heidenen die Jezus aanbaden. Staat u klaar om hen te veroordelen om voor een astrologie? Of voegt u zich bij hen om Jezus te aanbidden? Nou, wat mooi is, jullie zien hier verschillende kleuren. En dat heeft te maken met dat sommige elementen gericht zijn op een handout. Ze zijn voor een handout. Ik heb hier een handout gemaakt die je aan mensen kunt geven na afloop van de preek. Wat was dit voor een ster? Dit is een samenvatting van de preek. En ik heb ook vragen opgenomen. Die zien jullie hier staan. Hier, aansluiting, zie je wel eens een bijzondere ster, et cetera. Deze vragen, wat was het voor een ster? Was het verschil tussen astronomie en astrologie? Dat zijn vragen die je kunt gebruiken in de preekbespreking. Gaan allemaal samen in Logos. Nou, tenslotte, slot van rekening. Ja, Logos is bedoeld om dingen eenvoudiger te maken, om dingen bijeen te brengen in één programma. En hier zie je de Sermon Manager. Heel veel mensen gebruiken een spreadsheet, Excel of een andere database. Ik zal deze even openen in een groter scherm. En Logos laat je toe om al die preken te bekijken in een radial calendar of in een week grid. Nou, dit jaar heb ik nog maar één keer gepreekt en dat was in mijn vertaalprogramma Aramba. En het ging over Why This Sickness. Je kunt aangeven. Voor elke preek kun je aangeven wie de spreker is, wat de occasion is, wat de datum is, waar je hebt gepreekt en wat het onderwerp is van je preek. En dan komt het allemaal netjes hier overzichtelijk te staan. Nou, ik heb hier gepreekt over Why This Sickness. En de passage is Johannes 9, vers 1 tot 3. En vanuit de manager kun je klikken naar de preek. En dit is een preek die ik wel uitgeschreven heb. En ja, het geeft een introductie. Scripture reading. Culture meets scripture. Ja, ik kijk even wat ik nog meer hierover kan zeggen. Ik denk dat ik het hierbij laat. Er is nog veel meer over te zeggen. Maar ik kan het exporteren naar een Word document. Of ik kan op een preach button klikken. En dan verschijnt er een nieuw tabblad in mijn internetbrowser. En dan kan ik van daaruit gaan preken. Nou, dat doe ik als ik in mijn vertaalplek ben. Ik doe het alleen van mijn tablet. Vanuit mijn tablet klik ik op preach. En ik kan dan mijn tablet gebruiken om te preken. Ik zie ondertussen een vraag. Kan ik als kerkhistoricus sermon manager ook gebruiken om in kaart te brengen wanneer ik over welk onderwerp heb geschreven, een lezing heb gegeven? Dat kan, dat kun je gebruiken. Je kunt je lezingen ook hierin. De sermon kan een lezing zijn of kan een artikel zijn. En die kun je hier in opslaan en die kun je hier ook beheren in Sermon Manager. Ja. Oké, nou, ik moet het helaas hierbij laten. Dit heeft al veel te lang geduurd. Maar we gaan nu over naar het laatste onderwerp. En dat zijn het uitleg van de boekenpakketten en de aanbieding. En daarna is er gelegenheid voor jullie om vragen te stellen. Als jullie naar de website gaan van Logos, dan doen jullie dat door te gaan naar www.logos.com/pauw. P-A-U-W. En dan krijg je een aanbieding te zien, waar wij zo meteen wat meer over gaan zeggen. Maar waar ik nu op in wil gaan, is jullie zien verschillende pakketten. Platinum, Diamond, Portfolio. En die gaan we met elkaar vergelijken. En het volgende tabblad, Compare Logos Base Packages. Vanuit de landingpage, de actiepagina, naar Logos Bible Study App gaat. En je klikt View and Compare All Logos Packages. Dan kom je uit op deze pagina. En dan krijg je een overview van de verschillende pakketten. Je kunt features met elkaar vergelijken. En hier zijn de verschillende pakketten. Nou, allereerst is het belangrijk om te weten dat er ontzettend veel pakketten zijn. Als je op Custom Compare klikt, dan zie je dat Standaard heeft er al... heeft 9 verschillende pakketten. Academic heeft 4 verschillende pakketten. En er zijn nog verschillende denominaties die elk hun eigen serie pakketten heeft. Bible Engagement Project, Reformed Project, et cetera, et cetera.
Hoe vind je nou door die vele bomen het bos? Dat ga ik jullie laten zien. Allereerst, kijk even naar mijn aantekeningen. Allereerst moet je jezelf de vraag stellen van op welke manier wil ik logos gebruiken? Ben ik een leek? Ben ik een professional? Nou, de meeste mensen in mijn publiek zijn professionals. Dus daar zal ik me nu op focussen. En voor de meeste van jullie zullen de volgende pakketten het belangrijkst zijn. Als je gaat kijken naar Custom Compare, dan gaat het om standaard. Standaard wordt gebruikt voor mensen die geïnteresseerd zijn in Biblical Studies, in Bijbelstudie, in exegese. Een standaard collectie is daarvoor het uitgangspunt. Ben je geïnteresseerd in de Biblical Languages in particular, in de Grieks en Hebreeuws en andere talen, dan adviseer ik om te kijken naar Academic. En in de laatste plaats. Maar ja, je kunt ook kijken naar bijvoorbeeld een Reformed background. Als je vanuit de Reformed Church komt, dan kun je kijken naar de Reformed series. Ben je Baptist, dan kun je kijken naar de Baptist series. Het verschil tussen de denominatiepakketten en de standaardpakketten is dat standaardpakketten meer focust op de Biblical Languages en op de Biblical Studies, Bijbelstudie. Terwijl de denominatiepakketten meer gericht zijn op theologie, dus de Reformed Theology, Baptist Theology. Er zitten ook commentaren bij. Je kunt natuurlijk ook Bijbelstudie doen. De focus is slightly different. Standaard is meer op de Bijbel zelf georiënteerd, terwijl de denominatiepakketten meer gefocust zijn op theologie. Oké? Ja, hoe ga je nu te werk? Ik heb hier de standaard series uitgekozen. En dan zie je dat hier starter, brons en zilver genoemd worden, samen met gold, platinum, diamond en portfolio. Nou, de eerste vraag die je stelt is, ga ik logos gebruiken als leek of ga ik logos gebruiken als professional? Als je logos gebruikt als leek, dan zijn starter tot en met zilver voor jou. Dit is echt te weinig voor een professional. Dus als je theologie studeert of op een bijbelschool zit, dan raad ik je aan om niet om naar de hogere pakketten te kijken, omdat je heel snel uitgekeken zal zijn op brons en zilver. Dus daarom zal ik me nu focussen op goud en hoger. Goud, daarvan moet ik zeggen dat het eerste pakket is met alle features. Ja, dus alle features zijn beschikbaar in goud en hoger. Maar vervolgens ga je kijken naar van wat zit er nou, wat zijn de prijsverschillen? Nou, vandaag, in deze week, zijn de prijsverschillen heel weinig, omdat jullie maar liefst 60% korting krijgen. En dat is een korting die we nog nooit eerder hebben gezien. We zullen daar zo meteen meer over zeggen. Maar als je kijkt naar het prijsverschil tussen goud en platinum, dan is het prijsverschil met $300. Nou, dat lijkt misschien heel veel. Maar als je beschouwt als een investering in je toekomst, en je beschouwt je beschouwt logos als een toolbox, je uitrusting, zeg maar. Nou, als je predikant wordt, moet je een toga kopen. Als je studeert, moet je boeken kopen. Nou, die boeken in Logos zijn veel goedkoper dan papieren boeken. Dus als je het zo bekijkt en je gaat kijken naar wat zit er nou in goud en wat zit er nou in platinum ten opzichte van goud, dan kijk je hier naar de commentaries. En dan zie je dat voor $300 meer krijg je al 334 commentaren meer. Nou, en welke zijn dat dan? Dat zijn de New American Commentary Series. Die heel vaak in de top 3 staat van de beste commentaren die er zijn op het Nieuw Testament, op het Oude Testament. Ik zie hier de Pillar New Testament Commentary met mijn favoriete commentaar op John van D.A. Carson bijvoorbeeld. En de waarde daarvan is $317. Ja. Vervolgens ga je kijken naar nog een highlight, de UBS Handbook Series. Een schat aan exegetische informatie. Die ik als vertaler ook heel vaak gebruik. Je ziet de Exegetical Guide to the Greek New Testament voor $200. En dat is met name als je begint aan je studie en je volgt Grieks, dan zul je hier heel veel profijt van hebben. Voor beginning Greek students en intermediate Greek students. Commentaar op verschillende boeken uit het Nieuw Testament met een focus op de Griekse tekst. Oké? Okay?
The Ancient Christian Commentary on Scripture. Black's New Testament Commentary. Nou, als je zo kijkt naar de highlight, de Reformation Commentary on Scripture. En als je zo naar de highlights kijkt en kijkt naar de waarde daarvan, en dan kijk ik even naar mijn aantekeningen, maar dan zie ik dat, dat die, de meerwaarde van platinum ten opzichte van goud in de duizenden loopt. En het enige wat je ervoor betaalt is $300 meer. Nou, datzelfde geldt voor Diamond. Als je naar Diamond gaat, dan krijg je de New International Greek Commentary erbij. $360. En daarnaast krijg je de IVP New Testament Commentary erbij. Ja. En daarnaast krijg je de Lexham Research Commentary erbij. De Lexham Research Commentary is een van mijn favoriete commentaren. Ik heb er een YouTube filmpje over geschreven. Die ik ook in mijn e-mail zal vermelden. Waarom ik dit commentaar zo mooi vind. Dit commentaar geeft een samenvatting van alle bestaande literatuur. En dat bespaart je heel veel tijd. Omdat het je in één overview geeft. Wat zijn nou de discussiepunten over Genesis 1 tot met 11? 1 Korinthe 11 over de hoofdbedekking van de vrouw. Wat zijn de discussiepunten in deze passage? En dat scheelt je heel veel tijd. Het opzoeken van informatie. En het geeft je ook heel snel een idee van, nou, dit zijn de interessante punten waarop ik kan inspringen als ik een paper of een artikel wil schrijven. Oké. Okay. Ga je naar het portfolio, krijg je nog meer commentaren, waaronder bijvoorbeeld we kijken de New International Commentary, de NICOD. De NEC. En je krijgt de Smith & Helwys commentary. $574. Ja. En nou ja, nog veel meer commentaren. Die mag je allemaal zelf rustig op je gemakje na gaan kijken. En dit gaat over de commentaren. Nou, daarnaast kun je kijken naar wat is te vinden in. Wat is nog meer te vinden in dit pakket Bible Dictionaries. En je ziet bijvoorbeeld dat er elke keer wat Bible Dictionaries bijkomen. Een heel bekend en beroemd en veel gebruikt Bible Dictionary is de Anker Yale Bible Commentary. En die vind je vooral in portfolio. En dat zul je vaker zien van de top commentaren, de top resources, de top dictionaries. Ja, die zijn gereserveerd voor portfolio. En daarom is mijn suggestie, vraag 1 is, van hoe gebruik je Logos als een leek of als een professional? En als je een professional bent, dan is de volgende vraag van, hey, wat is je budget? Geen enkel pakket is te veel geld. Kost te veel. Als je het budget hebt, is elk pakket biedt waar voor zijn geld, zeg maar. Als ik dan tenslotte kijk naar de Bible Dictionary, naar andere onderdelen, dan zie je van ja, er is een groot verschil als het gaat om Hebreeuws en Grieks. Platinum heeft helemaal geen resources voor Hebreeuws en Grieks. Nou ja, Grieks wel een beetje. Maar niet voor Hebreeuws en niet voor Latijn en andere talen een klein beetje. Je ziet dat er een grote sprong gemaakt wordt van Platinum naar Diamant. En er zijn meer Griekse resources. De Texas Receptus bijvoorbeeld, Josephus in het Grieks. En Philo in het Grieks en in het Engels. Dat vind je in Diamond en niet in Platinum. Okay? De Hebreeuwse tekst komt de Qumran, de Dead Sea Scrolls database, die komt erbij. En in Diamond. En de Hebreeuwse grammatica's. Ja, de gevolgen bij Diamond. En wat er in Diamond bijkomt, is de meest up-to-date Dictionary of Classical Hebrew. Dat is mijn go-to dictionary. BDB, de Brown Driver Briggs of Baumgartner, is voor mij vervangen door dit woordenboek of klassiek van klassieke Hebreeuws. Maar nogmaals, je vindt het alleen in Diamond en Portfolio. En het laatste waar ik op wil wijzen, is de journals en de magazines. De Diamond en Portfolio packages die zijn heel specifiek toegespitst
op researchers, op studenten, op theologen, op academici. En die geven een schat aan academische, wetenschappelijke journals. Nou, ik heb daar een voorbeeld van gegeven, hoe ik op zoek ging naar soteria in mijn journals. En ja, zeker als je een paper moet schrijven, dan zijn deze journals van heel veel waarde. Oké, weinig theologie. Je ziet hier weinig theologie. Als je naar Reformed gaat kijken, dan zie je dat er veel meer Reformed theologie bij zit. Bijvoorbeeld alle werken van John Owen, alle werken van deze theoloog of die theoloog, et cetera. Oké, als laatste wil ik nog naar de academic packages gaan. En dat zijn de vier. Essentials, standaard en premium. Het is heel klein. Even kijken of het kan vergroten. Steeds klein. Essentials, standaard, premium en professional. En als je dan kijkt naar wat erin zit, dan zie je dat het heeft alle resources op het gebied van Grieks en Hebreeuws en Latijn. En de commentaren zijn beperkt. Het heeft wel de Exegetical Guide to the Greek New Testament. Het heeft Hermeneia, een aantal series, een aantal volumes. En het heeft de ICC, Nieuw Testament volledig en Oud Testament bijna volledig. Nou, de ICC is al $2000 waard samen. 1500, $2000 waard. Als je kijkt naar de prijs, dan zie je dat die $850 is. Met andere woorden, als je alleen naar de ICC kijkt, dan krijg je en je koopt Academic Professional, dan krijg je al een korting op de ICC. Dan kijk je wat je er nog meer bij krijgt. Oké? Nou, dat was het wat mij betreft. Als je gaat nadenken, zometeen gaat Chauncey meer vertellen over de aanbieding. Mijn advies voor jullie is om allereerst te kijken naar Academic Professional en naar Standaard. En misschien naar een denominatiepakket voor jullie. En dan is mijn advies om te kijken naar goud of hoger, naar portfolio. Maar gegeven de absurde, het spijt me dat ik het woord gebruik, maar gegeven de absurde korting die op dit moment gegeven wordt, 60% voor nieuwe gebruikers. Adviseer ik om, als je het budget ervoor hebt, om naar de hogere pakketten te kijken. Want je bent dan goed voor, levenslang zou ik zeggen. Heel veel mensen, als ik kijk naar voorgaande webinars, dan hebben heel veel mensen gekozen voor een portfolio of een academic professional pakket. En op dit moment is de combinatie van een portfolio en een academic professional pakket samen, krijg je die voor de prijs van een halve portfolio. Dus ja, jullie kunnen nog meer vragen erover stellen. Maar ik ga het hierbij laten en ik ga Chauncey het woord geven. Ik ga mijn screen share stoppen. En Chauncey, ben je nog wakker? Are you still awake? I am. You am. You are. Go for it. Yeah. So, hey, great job. Hopefully everyone gained a lot of great information about the product. And what I wanted to just take a few minutes to talk about is how you can get it and what the cost would be. It was recommended that you take a look at the portfolio and the academic professional together, because you really get the best of both worlds. And with this end of Logos 10 special, this is the best price that we've offered Logos in years and years and years. And as it was mentioned, you can actually get the portfolio version for the cost of Diamond, the pastor's version. And so what I want to do is just share my screen just to show what that would look like in terms of how you would get it, and also the coupon code that you would want to use. So what I've done is gone to logos.com/POW, P-A-U-W, and I've added the portfolio to the cart, as well as the academic professional. And you can see the total of both of them together
is 2835 US dollars. And again, that's representing over 51% off of the regular price. So again, this is I think a great opportunity to take advantage of the discount that we're offering right now. And you'll also see, let me switch over to that main website. You can see that this discount ends on September the 3rd. And what you would want to do is use this coupon code that's here, and it's PAUW824. That's what's going to give you the discount when you check out. If you don't use that discount, you're going to get, you know, the regular prices. So again, it's PAUW824, and that will give you the discount. Now, should you want to get a smaller package, the options are there as well. Here's Diamond at $1,690. But again, we strongly urge and suggest that you go with the portfolio because of this, the special discount. John C. Yes. Could you demonstrate, go to your shopping cart and demonstrate the coupon code? Because there's also another coupon code. Yes, absolutely. So if you are on this webpage, locals.com/POW, P-A-U-W, and let's say you wanted to get the portfolio, all you have to do is click add to cart and just see down here is a reminder in this box of what the coupon code is. But when you add it to the cart, it's already going to add the coupon code for you. So we just want you to double check to make sure the code is there. You can see right here in this box where the coupon code would go, it's automatically added for you. See PAUW824. So when you add to cart from that page, it's going to automatically add the coupon code for you. So here you see portfolio, you see the academic professional, the coupon code is added. Now, let me also mention, I know this may not be a popular option, but I still wanted to at least mention that you can do monthly payments if you choose to. So over here on the left-hand side of the screen, if you want to pay in full, you just click that top one. Or if you did want to go with the monthly payment option, you click that second box or button rather, and choose the number of months that you want to go with. And once you do that, then you just follow the checkout process. But I know most of you probably will go with the one-time option, but I did want to show you that you can get it for monthly payments as well. So again, go to logos.com/PAUW, add to cart, and just confirm that the coupon code is going to be included there. And one more suggestion, Chauncey, about save on first coupon code. Can you add that to the coupon code here? All right. So save on first is that will there. Bring it even more down, huh? Yes. That dropped it down by another $300, looks like. So wow. save on first and PAUW824 together gets you the best discount that Logos has offered. I've been with the company for 6.5 years, and this is the highest discount that we've ever offered. I've been there for 10 years and I've never seen this before. Yeah. Yeah, absolutely. And let me just add one other thing. You may have heard that in the next couple of months, Logos is going to move to a subscription model, specifically in October. And so there's a lot of pros to that. And there's a big pro for you right now. If you purchase now, you will own, you know, all of your resources forever. But starting in October, to get the features that that you want to continue to use, you'd have to go to a monthly subscription model. But if you buy now, this one-time payment, you own everything forever. So new customers after October won't get the same opportunity that you have now. They will start with a subscription. But if you wanted to take advantage of the new features that are going to come out in October, you will have to go to the subscription, but you don't have to if you don't want to. So again, one-time payment, you pay it off and you own it
forever, and you get to take advantage of the discount with, again, POWER824 and save on first. So how's that, Mike? Did I miss anything? I think that's great. It's just amazing. Yeah. I feel so sorry that I haven't waited for 10 years to get this discount. We're sorry too. I bought a portfolio when I started, and I paid $3,500, like $1,000 more than this. And then it's only a fraction of the software. It was Logos right. 5, now it's Logos 10. So it's just mind-blowing. And thank you so much for offering this. No, absolutely. One of the questions that came in was, will you receive content updates? So yes, you will receive updates to the software. It happens, you know, about once or, you know, every other week or so. But in terms of any new additional content, you know, books and resources, you would have to purchase those if you wanted to add to it. But any maintenance to the software, you'll automatically get those, you know, every couple of weeks. Yeah. And also, Logos will keep providing us with a free basic version of next versions, right? Like if correct. Logos 11, 12, 13 comes out, then Logos will provide the basic free version without the new cool features, but the software will always remain up to date for free, right? That's correct. Yeah. That is correct. And moreover, Fleur, als je aanmeldt voor het nieuwsbrief van Logos, dan krijg je ook elke maand 3 gratis boeken. Ik geef een newsletter uit elke maand en daarin geef ik 3 gratis boeken weg. En ik zal de link naar die nieuwsbrief opnemen in mijn communicatie na deze webinar. De webinar is inderdaad nog een keer te bekijken. Jullie krijgen na afloop van dit webinar krijgen jullie een mail. Dat zal waarschijnlijk morgen worden, zodra de recording is verwerkt. Dan krijg je een link, een e-mail met de link naar de website met alle informatie op een rijtje. Meer informatie dan we in dit webinar hebben kunnen geven. En dan heb je alles paraat en dan kun je aan het werk. Is het programma op meerdere apparaten tegelijk te installeren? Ja, en het synchroniseert tussen al je apparaten. Je kunt het op 3, 4, 5, 6 verschillende computers installeren. Het is wel zo dat je geacht wordt het voor jezelf te gebruiken. Dus het is niet de bedoeling om het in de bibliotheek te installeren voor meerdere personen. Hoewel dat technisch wel mogelijk is. Je kunt het installeren op je iPhone, op je iPad, op je Android phone en op je Android tablet. Ja, dat is allemaal mogelijk. Chauncey, I just told them that I will send an email communication out probably tomorrow with a summary of everything that we discussed. They can sign up for a newsletter that I provide every month and get 3 books for free. I mentioned the commentary on Matthew by Carson, $30-$40 for free. I don't know, but you are so gracious, your company. Thank you. Like I have collected over, actually, I am building a library for my 5 children, and of only 3 books. And they have already like a library of 300 books. And so it's just amazing. another question. Kun je later nog upgraden naar een hoger pakket of is dat na oktober niet meer mogelijk? Well, that's a good question. They're asking, Chauncey, can they upgrade to a higher package after October when the subscription model is launched? Yeah, you can, but you would have to switch over to the subscription model. And not at such a price, right? That's correct, but not at the same price. That's correct. Misschien denken jullie van, oh jongens, dit was overwhelming. It was too much. Don't worry about that. All people who purchase through this action will get a basic training manual from me in Dutch, all for free, and that will help get you started. Ik zie Jan van den Kamp als kerkhistoricus.
wil primaire en secundaire literatuur en Bijbelcommentaren gebruiken voor de volgende periodes: Reformatie, 17e, 18e eeuw en ook middeleeuwen. Welke pakketten zijn dan een optie? Ik ga even mijn scherm delen. I will share my screen again. Jan, in jouw geval zou ik dan kijken naar, even kijken hoor, waarschijnlijk Lutheran en Reformed. En dan zie je, even kijken hoor, Lutheran Reformed, Platinum en een portfolio. Ja, je krijgt dan veel meer theologie. Kijk, je ziet veel meer theologie uit de 17e eeuw. Jij zegt 16e eeuw. De Reformation Era Theology. Ja, dus hier zie je werken uit de Reformatieperiode. Je kunt ook naar de Lutheran packages kijken. Dus dat is mijn eerste suggestie om daar naar te kijken. 17e, 18e eeuw. Lutherans, Standard Lutheran en Reformed. Maar misschien ook Baptist. Ja, we zullen even moeten kijken naar wat je precies wil hebben. Any other question? Oh, Jan, ik heb nog een heel mooie suggestie voor jou. Als je kijkt naar Standard, en even kijken hoor, dan bij de commentaren, die zie je al in goud, die is al vanaf goud beschikbaar. De Wiley Blackwell Commentary is een fantastisch commentaar. Hele dure commentaren zijn dat, van 40 of 50 euro per deel. En dat geeft, dit is een commentaarserie die focust op de uitleg van de Bijbel through the centuries. So that might be a commentary to look at when you want to trace the development of exegesis on a certain passage. Fleur vraagt, what about Roman Catholic theology? Roman Catholic theology has a whole separate strand. En dan kijk je naar Verbum. Verbum Academic. Dat zijn de twee belangrijkste. Dus je kunt, ik heb nu Verbum geselecteerd. En je hebt daar dezelfde pakketten. Zilver, goud, platinum, diamond, portfolio. Ja. Je ziet wel dat er minder commentaren in zitten. Minder Bijbelcommentaren in zitten. En dat er wel veel meer aandacht is voor de kerkvaders bijvoorbeeld en de kerkgeschiedenis. Oh, het begint hier licht te worden. Het is 6 uur hier. Chauncey, while the audience has their last chance to think about another question, do you have something that you really want to share that I did not cover in my presentation? As I don't know what you have followed, but if you have one thing to say about logos or to say about packages, what would you say? Yeah, and it looked like a lot of the audience here is new to Logos, and I'm assuming seeing this for the first time. I just say that what you have seen in the past couple of hours still doesn't cover all that it can do. You know, 2 hours is not enough time to show the full capabilities of Logos. And so I would just say, if you like what you've seen today, that's really just the beginning. And there's really, you know, so much more to it. Prior to me coming to work for the company, I had used it for 10 years. So 10 years plus 6.5 since I've been here, 16 and a half years. And I'm still learning new things about what the tool can do, even after all of those years. And so I would just say that it's a very wise investment for those of you who are serious about your Bible study. And I know since you're here, that means you are, that this is by far the best tool in the world. And I don't say that just because I work with the company, but again, that's why I came, because the tool was so great. That's why I was here.
And that's why I'm so enthusiastic about the software. Like I use it for 10 years professionally and personally. And I love it. I love to share it and I love to coach people in using it and train people in using it. And it has become a hobby of me. Yeah. Yeah, I can see that. And that's how people react. I mean, I travel the country giving logos demonstrations at conferences all the time. And all I hear from people is once they've used it, they don't see how they were able to do Bible study before once they've gotten it. So hopefully you guys will take advantage of that and see the value in it, because there's tremendous value in what you're seeing. And I just hope and pray that you take advantage of it and join the excitement like Michelle and I have. You'll be there too, I promise. Yeah. Okay. Before I go to the last question from Inga, hold on. I want to show two more things. In het begin zei ik dat je ongeveer 5% betaalt van wat je normaal gesproken zou betalen aan boeken. Maar laten we even gaan kijken hoe dat zit. Want op dit moment zien we portfolio hier en dan betaal je ongeveer $2500. Als je dan naar beneden scrolt, ik ben nu trouwens op de overview pagina. Dan ga je naar beneden en dan zie je dat de value van het pakket 60.000 is. Nou, ik ga eens even kijken. Ik pak mijn calculator erbij. En dan zeg ik 2.500 gedeeld door 61.000 is 4%. Als je nog eens keer 10% van afhaalt, dus 2.400 min 250. Dan hou je 2.500 over. Dus even kijken. 2.250 gedeeld door $61.000 is 3,6%. Dus deze prijs is ongeveer 3,5 tot 4% van de eigenlijke waarde van het pakket. Ja, en dat is absurd als je nadenkt hoeveel je moet betalen voor een fysieke bibliotheek. Nou, sommige mensen van jullie, als jullie sommigen zeggen van, nou, dat is toch wel een groot bedrag. Dan heb ik verschillende tips voor jullie. Toen ik student was, waren er verschillende boekenbeurzen beschikbaar. En theologiestudenten of bijbelschoolstudenten, die konden een aanvraag doen voor een boekenbeurs. Die aanvraag kun je natuurlijk ook doen voor een boekenbeurs, voor een digitale boekenbeurs. Ja? Dus je krijgt het geld. Dus als je nu een aanschaf doet en je doet daarna een aanvraag voor een boekenbeurs, dan kun je je receipt, kun je je bonnetje van Logos opsturen als een bewijs dat je deze boeken hebt betaald van dat geld. Ja, dus op die manier zijn er verschillende creatieve mogelijkheden om je bibliotheek te financieren. Wat ik ook adviseer om te overwegen is commentaar, met name commentaren. Stel dat je al heel veel bijbelcommentaren hebt in je boekenkast. Ik gebruik ze niet meer. Ik heb ze ook, maar ik heb ze verkocht. En omdat ze in Logos veel sneller te raadplegen zijn. Commentaren zijn ook niet boeken die je pakt en je gaat zitten in een stoel en je gaat hem van kast tot kast lezen. Commentaren zijn naslagwerken. Bible dictionaries zijn naslagwerken. Dus die wil je in Logos hebben. En dan hoef je ze niet meer fysiek te hebben, dus die kun je verkopen. En als ik nog één persoonlijke anekdote mag vertellen, dan zegt erbij, toen ik 10 jaar geleden me voorbereidde op het zendingsveld, toen dacht ik, ja, wat moet ik met al mijn boeken? En ik heb de meerderheid van mijn boeken verkocht. En van dat geld heb ik $3.500 heb ik destijds mijn Logos 5 portfolio gekocht. Dus ja, ik zou zeggen, wees creatief. Verkoop boeken die je niet meer nodig hebt als je ze in Logos hebt. Vraag boekenbeurzen aan. Ik weet niet of de aanschaf van werktools, van work equipment, of dat nog fiscaal aftrekbaar is. Maar dat is ook nog te overwegen om daar naar te kijken. Ja, ik zeg, maak er gebruik van deze kans dat het zo ontzettend goedkoop is. Want die kans komt nooit meer. Het tweede wat ik wil laten zien is, ik heb een YouTube kanaal. En in dat YouTube kanaal maak ik Logos video's, onder andere. En video's over mijn werk in Papua Nieuw-Guinea. En als je je daarop abonneert, het is youtube.com @MichelPauw. I'll put it in the chat.
Dit YouTube-kanaal is very unique. Veel YouTube-video's zijn gericht op this is how the tool works. This is what you can do with the tool. Maar in mijn video's probeer ik een user case te creëren. Van hoe gebruik je nou deze tool in real life? Dus ja, de meeste van mijn abonnees die vinden mijn video's heel erg praktisch. Ik krijg hele leuke en hele positieve feedback op. Dus ik adviseer je om je daarop te abonneren. Zodat je ja, het meeste uit je software kunt halen. En dan is nu de laatste vraag van Inge. What about Pentecostal and Charismatic? Als je hier naar Compare Books gaat en je klikt op standaard, dan kun je hier zien Pentecostal en Charismatic. En ook dat geeft je weer ja, een prachtige collectie commentaren. Niet zoveel als in standaard, maar dat zei ik al. Hè? De standaard series die focust op Biblical Studies en Bijbelcommentaren. Maar je krijgt nog steeds een aantal prachtige commentaren. Niet een paar, een heel aantal prachtige commentaren. Daarbij New Testament Studies, Devotionals en Spiritual Growth. Zelfs Grieks en Hebreeuws. Journals, een aantal. Maar dan ook vooral meer Pentecostal Theology door de eeuwen heen. Bijvoorbeeld alle werken van Torrey, Chesterton, The Works of Ironside, A.B. Simpson, James Barr Collection. Beantwoord dat je vraag? Of heb je nog meer vragen daarover, Inga? Goed, ik denk dat we dan aan het einde gekomen zijn van dit webinar. Ik wil jullie allemaal bedanken voor jullie aanwezigheid. Nogmaals, jullie krijgen een mailtje na afloop, waarschijnlijk morgen, met alle informatie netjes op een rijtje. Zorg ervoor dat je de bestelling doet via de landingpage, logos.com/pauw, en dat je de couponcode gebruikt, de twee couponcodes, pauw824 en SaveOnFirst, en dat geeft je een 60% korting op de pakketten. En ja, ik wens jullie heel veel succes in het bekijken van jullie opties. In het in talking to your spouses about this. Because that's also very important. It's a life investment. En als er vragen zijn, schroom niet om die vragen te stellen. En jullie kunnen daarvoor mijn e-mailadres gebruiken. In de chat, michel_pauw. At sel.org. So you can ask me any question. And I would be happy to answer those. Thank you very much. And see you all later.